Daar is de vrijdagmiddagborrel. Ja, we dansen met z'n allen, de tent gaat op en neer. De vrijdagmiddagborrel. Ja, het is weekend en daar gewoon voor weer. Ja, und jetzt wieder Freitag. Wir sind zurück mit einer Podcast Gesprächsgeterke. Wat kind er niet, hè? Echt ongelooflijk. TV's verkopen, muziek draaien en Duits praten. Een bisschen. Entertainer Hij puur werkt ook zang. bij het Ja. Duits bedrijf. Hè? Echt. Media Duits bedrijf, ja. Media Marvin. Ja. Heb je snurken laten staan zijn voor deze Ja, aflevering? klopt. Alleen in het midden grunt me niks. Dat hij gewoon zijn weggehaald. Ze staan andersom dan. Heb ze uitgeleend? Goed geliefd. Duitsers, Ja. jongens. Ja. Duitsers. Ja, hoe Pruisen. heet het dat ik bedacht? Pruisen. Wat Duitsers, wie dat bedacht heeft. Nee, ik bedoel, dat vandaag het even gaan doen. Ja, Ja, de redactie, hè. van de redactie. En we hebben natuurlijk over de Belgen gehad. Dat Ja. was helemaal top, hoor. Ah ja, en we zitten natuurlijk in de Benelux. Ja, en we Snap zitten wel. natuurlijk een beetje ingekaderd tussen, Ja, zit er ook. tussen België en Duitsland. En Ja. Duitsland. Daarom Ja, is het ook Benelux, hè. Vind je er Boestet Benelux eigenlijk voor? België, Nederland, Luxemburg, hè. Oh, god. Pruisen, heb je daar moeite met? Met Pruisen? Nee. Kan niet. Nee? Helemaal niks? Ja, dat Dat was was, ja, jongens, het was leuk dat Top. je Ja, als even ik- luisteren en kijken en koeken. Nee, ja, koeken. Duitsers hebben natuurlijk altijd gelukt als ze in de laatste minuut winnen. Is dat feitelijk ook zo? Ja, ik denk vroeger ze al, zoals MVV eigenlijk altijd punten voorspeld op het laatste. hebben de Duitsers natuurlijk altijd punten gepakt. Gewonnen. Ja, of heel die blessure die nog een keer scoren tegen dich. Zou je aan een Nederlander merken als dat Duits bloot heet? Voor de helft zo. Weet je niet? Ja, maar we hebben allemaal Duits bloed. Tenminste, dat zeiden het... Wilhelmus. ja. Ja. Nee, maar ja, ik denk, ja, ik heb ja niks echt tegen Duitsers. Ze komen massaal shoppen hier in Nederland. Mhm. Wat is Party leuk? maken. Wat is leuk aan Pruisen? Ja, ze hebben toest altijd alles beter, hè? Ja? Zuhause. Is dat zo? Ja, dat zeggen ze toch. Dat zeggen ze toch even Duits. Dat Als weet toes, ik. ja, als die seks, ik heb een iPhone 14, zit hij, ik heb een iPhone 15. Zuhause. Zuhause. Toes hebben ze, ja, Toes. precies. Heet er ja. niets bij, zeg, maar Ja, zo ja, houden ze het precies. alles. Ja, dat zeggen ze toch even Duitsers. Maar goed, dat is een beetje een totaalplaatje, Kiek. Ja. Kijk, ja, we zitten nu een beetje in de keersperiode dadelijk. Al die keersmerken is mega in Duitsland. Ja, Oktoberfest, München, mega. Ja, moet ik zeggen, in Sittard ook echt top. Ja, dus maar dat zien we wel dingen. Die overnums worden overgenomen Ja. van hoe daar. Automerken, ja, zo'n ding allemaal. Muziek. Dat is toch weer Volkswagen bedacht, hè? Dat gaat ze me nog vertellen, dingen. Dat is niet meer de goed van de eerste Hitler. Volks... Ja. Ja. Dat waren... Oh, die Ja, had nog ken niet je zo- wel. die had nog niet zo'n slecht idee, hè? Nee, oprecht, nee, flauw. Nee, nee, ga weer. Waar je Volkswagen. Hulstigers gaat vertellen? Nee, nee, maar... Nee. Zeg goed! Nee, ik bedoel, snelweg is... Hitler heet dat op een dag. Snelwegen. Snelweg zit daar. Ja. Nou ja, dus... Nee, maar dan Volkswagen. zie je natuurlijk ideeën wat er minder gehoord had. Ja, maar... ja, hè. Dat doe ik ook totaal niet op, maar dat was is redelijk innovatief geweest. Dat waren een Oostenrijker, geen een Duitser. Hè. Is dat zo? Ja, dat is zo. Oké. Ja. Ja, dat wordt met Sinterklaas ook, hè? Ja, natuurlijk toch? Ja, klopt. Wie weet je allemaal zoveel? Ja, ik heb Charles Charles gezeten vroeger. Is dat zo? Ja. Dan weer was in een meme wat drukken. Nee, hè? Ja. Maar ik pak even het keertje erbij, hè? Ja. Een vraag. Verwijten wij de huidige Duitsers nog steeds de Tweede Wereldoorlog? Weer niet. Maar ik denk tot de generatie voor ons. Wel. Ja. Ja, wel. ik denk dat bij ons eigenlijk nu al een beetje weg hebben. Dat is toch wel bijna 100 jaar geleden, 80 jaar geleden. Maar ik denk dat inderdaad mijn opa en oma, die gaan aan als ze naar Duitsers loeren. Mm. Als ons loer maar alleen als even de strijd in, wat was het, 74 tegen Duitsland, WK finale. Oh, voetballen dus, ja. Ja. Als ze Ja, bij mij wie is wel even- heftig tot Nederland tegen Duitsland was. Zelfs in 88 nog met dat shirt. Mm. Koeman zijn kont Ja, eraf veegde. Ik denk dat die generatie veel en veel heftiger is dus. Ja, dat denk ik al wel. Maar het is wel een beetje overgeslagen van de oorlog naar voetbal toen. Ja. En het is toch altijd wel... ja, ik vond het toch wel Ja, een beetje de hard. Duitsers versloon. Ja. Dus denk ik ook eens een rivaal. Maar heet dat Duitsland nog bij Nederland? Zo wie veel dat vullen bij de Volgens Pruisen. mij hebben die dat niet tegen ons, nee. Nee. En veel hebben we natuurlijk met de Belgen.
Nederland tegen België, veel gunnen het de Belgen met voetballen eigenlijk als Hollander altijd. Maar ze gunnen het dus absoluut niet. Hè. Dus dat is ook een beetje hetzelfde Nederland en Duitsland. Veel gunnen het hun niet, maar ze is eigenlijk wel. Maar ik vind inderdaad, als je kijkt naar Duitse voetbal, zo, ik vind het altijd wel echt vet om te zien. Die entourage, als bij bepaalde clubs natuurlijk ook wel. Maar ik heb daar niks tegen. Nee, ja, hoezo niet echt tegen het volk te hebben. En merk ze in de grensregio's in Nederland dat het redelijk Duits georiënteerd is. Toch? Ja, dat is zeker merk natuurlijk wel wie een 11e. Dan komen die massaal naar Nederland om te shoppen. Ja, zo'n dag, maar ja. Maar ook niet echt Ja, aan tot de andere kant ver nog daar naartoe te Zeker, shoppen. zeker. Wie vanuit gewoon naar Mediacité en en- Mediacité Ja. in België. Moet je zitten in leuk. Ja, Liège. een België. Nee, maar de randdorpjes die redelijk richting het Pruis Doe georiënteerd ze zijn. ergens op. Nee, ik probeer nergens Nee, maar- dat uit te nee, sturen. vergeet Dit is nog keer Nee, helemaal niet. Herzogenraad is wel Een Eindvaksveld natuurlijk. een plaatsje boe al heel lang lui naartoe gewoon voor hun ja, wie heet dat? Dat was vroeger de media mee had, hè? Ja, nog steeds. Ja, nee, maar toch wie Oh, er zo, niet ja, maar voor iedereen wat? ging, en veer gingen er Hoe ook komt ze naartoe. naartoe? Voor de commissies? Ja, maar ik gewoon zeggen voor de audio, maar je neemt gewoon een ding bij naam, dus dat is ook prima. Dat is toch werks, toch? ja, ook. Ja, dat moet er wat toch zeggen. Maar die. is Ja, ja. tv's, hè? Maar weet je, dus, kijk, ik ging Ja, het vroeger ook kende- naar- ik wil weet dat je, ik niet ging vroeger ook zeggen. naar Mediamarkt Herzogenraad, dat kost nog CD-singeltjes kopen. Ja. En dan kocht ze echt gewoon, weet je, Ging ze gewoon eigenlijk in de tijd ging ze een keer naartoe. wel echt top, oprecht. Hm. Dus, dat Maar ik heb dat ook met Eindvaksveld, ook wel een leuk dorpje. Is dat een grap? Ik snap hem niet. Simpelveld. Ah, simpel veld. Ja. Ik Ja, ging in die Duits. kost ik ook Nee, niet. maar die was dus maar die- natuurlijk, die wist dus een beetje een sturen naar Stukje naar... de oostelijke streek. Toch, Maar de hè? stelling even, hij pak het Ja. meteen even erbij. Duitsers op vakantie zijn vreselijk. even Wat is die nou aan het denken. doen? Wat? Ja, was dat ook? Is dat weer dan die microfoon? een microfoon kraakt. Waarom weer? Nee, maar wat was dat nog een keer? Duitsers op vakantie zijn vreselijk. Nee, ik heb Nou, maar, Russen. Dat is pas vervelend op vakantie. Als ze zo'n vroeger gingen naar Ik ga dus op Turkije, vakantie met mijn rust. zo'n all-inclusive resort. Rus. En dan zitten er van die Russen. Dat is toch wel... Ik Ja, heb niks zie je tegen wel. Duitsers. Nee, Die maar zitten vooral aan de kant, hè? Die veer, hè? En gewoon die Vier walrussen. Russen, niet? Oh, de Die walrussen. walrussen. Nee. Ja, flauw, hè? Ja, maar hier wilt Eindvaksveld. Eindvaksveld. Geen idee hoe dat Nee, ja. is. Dan moeten we wel lachen. En hoe? Ja. Ik ben op een cruise geweest. Het waren alleen maar Pruis. We waren een Duitse cruise. En daar kan ik Cruise. helemaal niks over zeggen. Wauw, top. Iedere Pruis. Maar het kan natuurlijk ook zien dat ik gewoon een klein kindertje bij me gaat. Maar... Oh, dat zie ik dat ik gewoon nog klein was. Nee. Maar tot iedereen was super vriendelijk. Ik kan er helemaal niks over zeggen. Tot ik echt nee, zei maar van op ja... vakantie stoos. Ik stoor me op vakantie ieder on Hollanders. Als ze daar ergens... En zo plat Hollands. ja, die wat zitten te kijken over het Jaanse terras. En Ja. dat vind ik vuil erger als dat ze... Nee, dat... Ja. Wat? Ja, oké, dat is wel anders. Hè. Die wordt hier door... dan Daar moet dan je een ook- megapark rondrennen. over ja. dagen al hagelen vol zien. Maar dat zien de Hollanders op Mallorca al. Ja. En die misdragen zich ook daar. En dan die denk dragen ik, ze ook die hoeveel voetbalshirts hebben die met? Maar dat is maar één wat die met hebben. Dan hebben ze gewoon de ganse vakantie aan. Dat vies Ja. Nederland, dat Assen nee. Oh, dat is goor, hè. Dat stinkt. Ja, dat gaat er gewoon meteen Echt stinken. Maar dat is ook gewoon met voetballen merk ik dat ook wel. Het zal op een gegeven moment komt op zo'n punt en zeg ik moet gewoon weggooien. Ik kan die nog een keer wassen, want Als het is gaat heel er niet meer niet uit. goed. Hè. Dat is Ja. echt net vies. als het gans uitgebeten is. Och, ja. Kan ze hele vlek onder de oksels. Nee, maar dat zijn basketbalshirts, wat je bedoelt. Oh, Dat is ganz weg zo, hè. Anders uitgebeten. de ganse Ja, redactie wel, ligt in de deuk. Ja. Ja. Nee, maar inderdaad, in Mallorca wel met de Duitsers. Ja, die wat daar gewoon al in de middag gewoon laveloos over dat... is het niet vroeg. Ja, daar hadden we de organen van. En Ja, dat was zaterdag op het vliegveld zo nog. wat Patrick weer? Of wie? Patrick Nee, Verkoos. die hebben de clip opgenomen in Mallorca afgelopen zomer. En dan was een van het groepje wat met de smet was. Die waren dingen niet helemaal nuchter wie van het vliegveld in het vliegtuig instapte. En dat was? MS. Michael Soeren. Michael Soeren, ja. Nee, ja, gewoon Marco had natuurlijk... wie laat kwam als mij vrucht toe? Is 1:30 zo. En we moesten om 2 uur naar het vliegveld. Ja, Marco was...
Ja, had hem goed geraakt inderdaad. Ja. Want dat was dus zeker... En dan moest nog vliegen. We waren klaar met opnames. En Dat gaan we even vieren daar. toen zien we even bij de heren van Amstel gaan zitten. Ja, daar is het een beetje tarrant gelopen, ja. En dan had je shotjes en... Toen moest Marco nog vliegen. Gaan we niet zelf vliegen? Nee, daar had zich een ATV-dag gepakt. Heerlijk. Nee, toen heet dat ding het ganse vlug. En het rijden terug naar huis, vooral op Schiphol geland. Ik denk dat was lekker je doet slapen, ja. Maar er zijn ook lui die dat sowieso doen, hè? Drinken voordat ze moeten vliegen. Nee, dat is echt zo. Ja. Ja, als ze er gewoon niet... lui die dan gaat muiten met hebben. Zo de ene pakt zich een pilkje en de andere gaat vliegen. Of gaat die drinken. Pak zich een pilkje. Ja, en gaat dan En vliegen. dan de ander gaat vliegen. Ja. Nee, ik moet wel zeggen, het werkt wel. Veel waren we zo rond voor die clip met de lijn. En toen hebben we eens even Schabien gepakt. En toen was ik van mijn angsten af. Ze hadden gewoon goed in dat vliegtuig. Maar dat moet ook bij één windje blijven. Dan niet meteen 4 flessen achterover goeie. Ja. Ja. Nee, maar dat helpt wel. Gewoon van die twee van die kleinetjes en dan, ja. Maar vooral heel veel Duitsers. Ja, sorry. Ja, dat gewoon. Als je wat hier allemaal in de vrije tijd, dat vind ik Heb je nog leuk. een vraag of niet? Of ik nog een vraag heb? Ja. Nee, maar ik Oh, heb wel. dat gaat verzinnen. Het is een vraag en een stelling. Ja. Dus Duitsers op vakantie zijn vreselijk. Nee. Nou, Nee. ligt Nee. eraan boe, maar over het algemeen Nee, nee. maar zelfs in Mallorca, die gaan daar met zoveel hordes naartoe. Ik denk dat is maar een klein gedeelte wat zit op met z'n terug. Ja. Dat is echt het ganse land boeit daar naartoe, hè. In de zomermaanden. En Mallorca fluoreert echt, dan. Floreert, hè. Fluoreert. Ja. Fluoreerd. Dat is op die kamers allemaal. Dan gaan ze met dat blacklight gaan ze dan langs. Hè? Kijk of daar vlekken zitten. En zo gaat het, ja. Ja. Goed, het tweede. Ja, dat was... Oh, wat het tweede al? Dus Ja, we ik nog had een letten. vraag. Maar goed, maar wat vinden we dan van toch? We sorry. was al de hele tijd aan het sturen nou. Zie je die? Nee, Is ik er had er helemaal niks over gezegd. naar onze vriend van aan de kant daar. Ja. Maar zien dat nu Duitsers of niet? Ja. Dus dat is alles Duits georiënteerd. Ja. Zitten ze in een stube in de tuin. Ja, dat is gewoon heel Duits. Gewoon, ja, Stoebe. kalt buffet. Koud buffet. Kalt buffet. Kalde Nee, dat is shottel. Kalde schotel. Kent dat niet? Kalde shottel. Nee? Nee. Dat is ook zo. Ja, dat is gewoon voor je een filmpje. Weet ik veel. Moet ik eens opzoeken. Heb je weer aan? Nee. Ik weet nog niet gezeten. Trouwens, ik kreeg van iemand een bericht dat meisje had bij haar in de klas gezeten vroeger. En dat was vroeger schijnbaar gewoon gans normaal. En, maar die is toch flink afgegleden de laatste tijd. Maar dat is al een oude filmpje, hè? Oh, Van dat aan mijn echt wel gezeten. zielig. Ja, eigenlijk is dat wel heel zielig, ja. Ja. Ja, oké, maar... Ja, dat die is- zijn alles zo. Maar Waarschijnlijk is die vrouw nu weer gewoon... Doet Nee, nee, dat kennen, hè? Maar Dat volgens mij... kennen. nee. Ligt al wie lang geleden, natuurlijk. Ja, maar stel je voor, die vrouw iets laten helpen, die is van het probleem af. Ja. Dat bleef echt een leven lang achtervolgen, hè. Ja, maar dat is met wat veel doen ook. Ja. Ja, maar het is desnoods jankend dat ze de laatste kruimel wiet gepikt is. Ja. Nee, Ja. dat klopt wel. En daar moest het eigenlijk helemaal niet over hebben. Even wiet? 2 podcasts achterin over die vrouw. Nee. Helaas, toch gedaan. Scheisse. Scheisse. Frits Stouw. Over Kou Schotel, hè? Dat vond ik altijd goed. Hè? Van Radio 10. Over Kou Schotel, daar heb je nog een vies verhaal van. Vertel. Maar dat is niet deze podcast, hè. Ik heb een keer, ik noem geen naam, heb ik een Kou Schotel gehad. En die had dan Ja, even... anders wel namen noemen. Nee. Kou short met haren op. Nee. En die had even in de zon gestaan. Dus ik had me zo zo'n kleurtje van weggetikt. En we slepen op de camping. Toen hadden we nog een staakcaravan. En dan was de wc. En dan met een knie eigenlijk al tegen de douchegordijn aan. Met zowel voor dat de douchen. Maar ik was zo slecht. En ik was en aan de dunne. En ik moest spelen. Tegen Maar dat kost wel gewoon liggen daar. Wat? In de staakerven. Nee. Ja, staakcaravan. Leuk. En ik dacht dus, ik moet een keuze gaan maken. Of in de wc spelen. En tegen de douchegordijn aan schieten. Of Ik zie hem goed storen. Of dat is gewoon het poepen. ergste. en dan spelen. Ja, ik heb voor het tweede gekozen. Dus ik heb gezeten. En spijenteren heb ik moeten overgeven gehad. En van de voedselvergiftiging te pakken. Dat was misschien wel mijn allervieste moment. Maar tegen het douchegordijn aangespeeld. Nee, bij zo'n spreken. Ik heb de andere kant gedaan. Oké. Maar ja, als ik zo Er komen aan twee kanten tegen die goed. ja, dus als ik ik dan heb zo het staal veel zo en doen. ik moet dan zo de douchegordijn. Ik denk, ja, dan moet ze onhandig tegenaan ook. schieten. Ja, Zo'n spray of zo aan. Zo. zak. Plassen uit het achterste. Heerlijk. Maar Oké. goed, we hadden het over Duitsers. Pruisen. Clubs in de stad aan Zussen. Russen. Leuk nummertje van Nilo Lottem toch? Ja? Ja. Dat vind ik oprecht een leuk nummer. Dus als het En gemonteerd wordt... wat vind je vind ik dan het van die lange files in Roermond?
Voor dat outlet. En ze komen toch met Ik te zal veel. even hè. eerlijk zeggen, ik heb daar nu in de file gestaan en ik ben daar nooit gaan shoppen. Dus, Ja, dan staat zo in de nee, file. dat zeg ik ook. Nee, ik heb daar niet in de file gestaan. Hè. Dat Nee, zag ik het dus- verkeerd aan mij eigenlijk. Ja. Ik ben nog niet gaan shoppen, dus ik heb nu eens in de file Ja. gestaan. hè. Maar je zegt, ik heb daar nu in de file. En veel denken, wie niet jij zich dan? Maar dat is zo niet geweest. Ja, dat snap ik wel. Goed. Ik krijg van de redactie een rond gebaar. was Dat streng betekent deze week, afronden. Ja. Dat was streng dat deze goed op. week. Ja. Bedankt voor het kijken, dames en heren. Redactie is aan En de afgrond. auf Wiederschnitzel. Ja, Auf bis Wiedersehen. nächste Mal. Hè? Tschüss! Ciao. Dat is Italiaans.